vissen maar zo. Hè? Zometeen gaan wij snijden met messen die pas zijn geslepen. Je gaat nooit zo lopen, want de eerste die je tegenkomt, die valt dood neer. We beginnen met een poon, de ponentruc. Dus je snijdt hem een klein stukje in, dan kantel je je mes en dan ga je over die lijn heen snijden naar achter toe. Dus je hebt dat eraf, zet je je mes hierin en dan snij je zijn ruggengraat door. Dan leg je hem op de rug, dan krijg je een heel mooi shot. Dus je drukt even die prut druk je aan de kant, want dan kan je het meeste druk zetten. En dan heb je een schone poon. Vis eten. Ja, dat is beter? Beter dan het schimmelhuisje. Ja. Valt tegen. Je handen zijn redelijk koud. Je hebt meer kracht voor nodig dan je denkt. En het is wat bloediger dan ik had gedacht. Het is een beetje blubber wat eruit komt, hè? Beestenblubber. Waarom doet u mee? Omdat ik eigenlijk altijd wel erg nieuwsgierig was hoe dat moest. En misschien is het een beetje eng, dus dan kan je beter gelijk een heleboel doen. Dan valt het wel mee. Ja. Maar mijn maat die heeft een veel andere reden. Die is echt interessant. Ik ga over een jaar ongeveer een aantal jaren zeilen. Een beetje de wereld rond, maar misschien dat ik halverwege denk van het is hier mooi, het strand is warm en ik blijf. Maar ja, dan vaar je tussen je voedsel door natuurlijk. Dus ik dacht van ja, ik heb geen idee wat ik met een dode vis aan moet. Geen benul. Ja, een beetje aan gewend te raken dus aan die modderbrei die uit zo'n beest komt zetten. Dus, Dit is een zeeduivel. Je pakt deze bij zo'n vleugel en je snijdt hem achter zijn vleugel, snij je hem in. Het enige wat daarna nog een beetje lastig is, maar dat kan ook bijna iedereen wel, is de huid eraf te halen. Ik had gedacht dat dat voor elke vis wel ongeveer hetzelfde zou zijn. Opensnijden, zijn buik, de rommel eruit en klaar. Maar ik begrijp nu dat per soort weer een apart verhaal is. Dus nog een hoop te leren hier zo. Nou, dit is toch al aardig. Dit keer knap. Nou, het nekje nog even breken. Ja? Ja, je krijgt toch iets moois terug te gaan weer. Dit is de anus van een vis. Als die dicht is, is hij vers, want het is ook een spier. En als hij dus ouder is, dan ontspant dat en dan komen er dus dingen naar buiten. Hoe komt u nou bij om gewoon een paar jaar weg te gaan? Ik dacht op een gegeven moment van ja, ik word ouder, ik ben alleen, weet je. En, ik kan wel wachten tot je 67 bent, maar dan kan je qua conditie misschien wel helemaal niet meer aan dat verhaal. En ik dacht van ja, ik ga gewoon. Nou, dan is hij schoon, klaar in mijn pand gaan. Komt het nu straks goed als u op open zee bent? Absoluut. Dat gaat helemaal goed komen. Ja.